wat zijn we hier voor zes, jongens? Oh, lang hier. Wat best mooi. Gaan we goed oefenen, vrouwje? Ja. Ja? Nou ja, Ja, nou ja, hè. Kom op. Hup, hup. Actie in de taxi. Ja, daar is er. Hé, hey, matje. Hoe is het? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet ben ik met de Chitsvlog Fruittour in Burgum op basisschool. Basisschool de Rijnborgen in Burgum. En hoe is het met je Amalia? goed. Mooi. En gaan we al hier al fruit krijgen? Ja. Ben er al gewoon dit het haast op, ha? Nee. Je mag wel vers beginnen, hè? Want ik klets nog heel vol, dus begin maar gewoon lekker. Hindert niks. Een appel. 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 Wat zei je nou? Appel. Appel. Oh, heel leuk dit. Appel. Oh ja, nou, wel heel veel appels. Zal ik vertellen wat mijn favoriete fruit is? Appel. Zo jongens, Bella neemt het even op. Alsjeblieft. Lekker als wat. Een appel, mandarijn, komkommer of banaan. Dit wie de Rijnborgen in Burgum. Hartstikke leuk. Bella weer. Dat wist ik natuurlijk eigenlijk al. Dus ja, wel heel leuk. Dat zei ik eventjes de weer dat ik verharde dit dwan mocht. Ik zal op naar Omroep Friesland. Even naar het werk en wat dingetjes doen. En ja, nog iets heel leuks. Mijn kwarten zit ik weer in de jury bij de Playback Show in Driessen wat is wat. Dat is nu al haast de 4e keer, dacht ik. Together met Bouke André. En wij gaan ook een act doen. En ik maak nog even wat dingetjes van Salderziekje. Wat proeken en dat soort dingen. Dus dat ging ik nog even doen. En van de middag ben de band er weer Jarelin en Saken Thomas. Nou ja, en als je wel wat te duiven brengt, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute weer mij. En jongens, ik ben in Ljout bij de Omroep. Dus ik eens even zien dat ik mezelf nog even nuttig meidje kan. Mailtjes, reacties op YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Dus ik ga nog wel even wat te doen. En weer op mijn koers. Kijk dit. Nou, we hebben van alles bedijn hoorn. Je kunt ook alle versjes op Spotify vinden. Zie je maar even op chits. En dan vinden we alle versjes die we schreeuwen. En nou ja, die vinden we daar. Dus dat is wel heel leuk. Ik zal gaan naar Broeksterwaard, want Ilda komt zo uit de peuter. Het kan al even krijgt. Nou, en we zijn weer thuis. Zij stoet op de tafel drinken. Zij op de tafel. Neem maar mij. Ja, die is nog van de morgen. Zit ik op die melding. Oh, lekker, lekker. Nou, we zullen even wat eten. Dan gaat Ildo aan even kussen. En dan zal ik even op een struin naar kleden en proeken voor de Playback Show. Ja, ja. Nou, het eten weer achter de kiezen en Ildo lijkt lekker te kussen. Dan zal ik even de sal erop om te zien om proeken en zo. Nou, ik ga heel wat proek voelen. Nou zie je dat het juiste er wat tussen zit. Ik had ook nog om een proekje verjaren. En ik weet dat ze zoiets haar maat. Dus als ze er zelf maar even in uitziekje, dan gewoon die hele bak even mijn. Maar die gaat ook wat wel met de Playback Show. En dan heb ik nog een beetje ja, wat van die foute proeken nodig. Zeg maar van die ja, jaren 80-achtige proeken. Dus ik zal zien of ik zoiets vinden kan. Nou, ik ga er heel wat van. Hier zit een kroontje op vast. Dus ik heb nog 12. Maar je zit vast wat tussen. Ik zal Sarah even mijn setje kleren. En ik even zien. Dan krijgen we nog een duidelijker beeld van wat wij ervan gaan. Het kroontje eraan. En ik denk dat deze van Bouke André het beste past. En dan maak ik denk ik een van deze beiden. Deze mooi glimmend. Heel mooi nepproek. Maar ik denk wel dat hij het grappigste stiert. Maar ik zal ze beide even passen. Deze is iets natuurlijker, maar die is iets fouter. En fout vind ik dan echt wel leuk. Dus ik zal ze even passen. Ja, nou fout is er zeker. Hij zit wel echt super lekker. Strak, dus net ook het idee dat het zo afvalt. Dat is wel mooi, want ik wil eigenlijk we doen de eveningsact. Dan wil ik hem daarna eigenlijk wel aandoen. En ik denk dat dat met deze wel heel mooi kan. Ja, hij glimt wel echt gigantisch, maar zoals ik zei, hij is wel echt fout en dat past wel bij het Vesca. Ik zal de oren nog even oppassen. Dus nummer 1 en nummer 2.
Ja, dus er is wel wat aan de degelijke kant, denk ik. En die zit echt net zo strak als die oren. Dus ik denk toch dat die oren wordt. Maar ik hou deze nog even achter de hand. En misschien past deze bij elkaar direct naar onder. Maar er misschien stukjes aan. Dus ik die van hem ook nog eens passen. Dus nummer 1. En dit weer nummer 2. Dan komt nu nummer 3. Ja, wat zullen we hier voor zeggen, jongens? Ja. Ik denk toch dat ik deze heel graag gun aan Bouke André. Ik denk dat dat hem volle mooiste is. En dan ga ik toch maar van die glimmende foute broek. Die hele mooie zwarte glimmende. Jongens, wat ligt je dan los, hè? Dan moet je toch maar weer mijn blonde bosje hier. Nou ja, zoals je weet, ik heb nog wat broeken van Jara. En ik vond ook nog een broek van eventueel van een vriendinnetje van Jara. Die moest een rede broek hebben. Hier kijk ik nog van. Dus al je broeken, jongens. Dat hij ja, wat in een theaterfamilie, uit een theaterfamilie komen. Hij je wel eens wat. Dus broeken staat. Het werd heel leuk. En dan laat ik je even zien wat voor kleding ik aan was. En dat is, ja, een witte broek. Ik ga haast nooit wit hoor. Dus dat wordt heel spannend. Maar, ja. Een wit hemdje eronder. Nou, dit maar misschien dat past. Want ik ben aardig lang, maar anders trok het wel wat bij de broek in. Maar een hemdje, maar een witte broek is helemaal in het wit, jongens. Nou, dat is weer eens wat oors. Nou ja, en zoals ik zei, altijd het stikje dieren is dan maar een vestje jongen en de broek aan. En dan ben ik gewoon wat shit. Maar ja, weet je al wat ik dwang wat wij dwang witte kleren, donker hier, broeken. Oeh, ik ben benieuwd. Laat het hieronder even weten, dat je hem tinken te weten wat wij dwang voor vesken. Hey, ik zal jaren uitkwellen hier. Samen komt ze dus. Zul je maar eens naar? Hier, ja, alweer hier. Dat is gek. Met me opzetten? Nou jongens, Ildo is weer wekker. Ik zal samen Ildo zaken, of jaren op helje zaken is naar het Keersveld te voetballen. En jaren zo nog even oefenen voor de playback show. Dus, nou ja. Dus we hier in de midden mooi te jaren. Ildo is krijg wekker. Die had heerlijk slipt. En ik maak voor Ildo nog een broeken passen. Dit is een mooie. Neem die op dan. Tadaa. En, wat vies ervan? Mooi. Maar is het wel liggen? Net zo mooi toch? Of is het wel mooi? Oh, wil je hier op? Studie? Lang hier? Blauw. Bruin is dit een beetje. Wow, lang hier. Wat best mooi. Mijn makkie. Je bent ook hier. Dat is lang hier. Helemaal dit. Gret, hè? Maar zie je ook lang hier is toe haast. Zie je hier helemaal? Wat ben je mooi, hè? Wauw, dat is een rondje draaien. Met mijn zin hoe mooi is best. Wauw. Was die een spiegeltje? Kom maar, even naar de spiegel toe. Dat lijkt het vet grappig. Kijk, hè? Dit is toch nuver? Kriebelt heel lang hier. Lang hier kriebelt, hè? Doe met me hier op dit kriebel. Hoi. Maar zo hoe mooi is het best? Oh, dat is gek. Gauw oude ding. Wow. Grut, hè? Het heet al het karton in dingen, hè? Al het karton van de kasten en de keukenkastje. Er zit al je karton in. Ik kan hem wel even chillen trouwens. Tja. Het keukenkastje en uw variëtkasten. En dan heb ik deze witte variëtkasten nog in dezelfde kleur als de keuken. Ja, let maar eens zien. Doe maar hier. Wat zit erin? Stofzuiger. Een stofzuiger, heel goed. Nou ja, die maakt nog heel veel inrechtje, maar ik wil ze eerst verf, ja. Want ik kan nou alles er wel inzetten, ik wil ook nog wat extra plankjes erin hebben. Maar ja, ik ben er wel tier geweest, maar machine, hoe volle opslag ik nou aan zijn haar. En dat hier ik eerst heel veel net, dus dat is wel mooi. Dit gewoon. Die is leeg, hè? Wat is er erin? Die we juist trek heel dit, hè? Grapjes. Zachtjes. Dan kon ik je zitten. Nou, waar is Ilda nou? Is ze in deze kast? Nee. Is ze in deze kast? Nee. Nou, zou ze misschien in deze kast zitten? Ja! Ik ga die voelen. Kiekeboe. Kom joh, Jara wacht op u. Zullen we de squantje jas aan? Ga even Jara op. Ik heb aan ze nog wel een grapje met Jara van. Gewoon ze verstapje van Jara. Ja? Kom, jas aan joh. Tiger.
Nou, ga me goed oefenen, vrouwje. Ja? Ik ben heel nieuwsgierig, want ik ga er is een hele strenge jury. Ja, nou leuk man. Nou, dan neem ik Jaren weer mee. Nou, Ik ben al weer ontvreed hè? Ja. Doei doei. Mooi, dat herken wel net. Ja. Maar je kon nog net vertellen wat ze dwang, dat is een verrassing hè? Dat je me vreed wil. Ja, verrassing. Wat ben je hem cool. Dus dat Jaren ziek is en kan heel uit beloon nemen. Ja. Nou, ze winnen hoe ze gaan skattebekjes. Kom maar mij. Verschrikkelijk. Oh. Nou, hebben we 12 ook qua, hè? Je hebt 12. Nou, ze weet dan niks. Wat wit ze? Nog een beetje goed beter vastzetten. En dan woest dit is het nog. dan? En dan woest dit nog een beetje naar beneden, hè? Ja. Ja. En dan dit gewoon een beetje. Beetje omheen. Cool hoor. Zullen we een speeltje doen? Welke was het dan? Wat is dat? K3? De klaardie. K3. Nou, we gaan het K3 speeltje doen. Joepie. K3. Maar wat die naam uit. Die gaan we eraan. Ik ben net gedrukt. Nee, kijk, net krijg, maar we moeten het even simpel houden voor Ilde. Het is gewoon, maar dezelfde plaatje Bilkes ziet je. Ja, dat is uit lukt het. Ja, Leeuwen, dank je. Maar het is net zo handig, hè? Nee. Tja, dan hebben we deze, jongens. Er zitten alle kleurtjes. Blauw. Roze. Groen. En dan hebben we hier al je kaartjes. En dan maken we heel dit in je onlezen, die erbij past. Beetje, ja, dit is een domino idee. Nou, dan maak je jaren wat beginnen. Maar is die een uitzichtje, dit hier dus onpast een kleur. Ja, dus je kan gewoon een jurkje. Alle zilveren jurkjes van Ellie achteraf. Nog maar eerder een uitzichtje. Welke was toen eronder dan? Nee, je hebt Tibi. Welke? Ben dat die K3 jurkjes? Heel goed, meid. Toppie, toppie. Ja, dat ben we blauwe jurkjes. Dit maar weer blauwe jurkjes of Zeg maar, tje. Ben het ook hartje jurkjes? Waar met die jongen dan? Of daar. Of de. Dit ben hartje jurk. Oh ja, dat knakt. Ja, zo bedoelst. Heel even. Nou, ik heb nog mooi. Nou ja, dat we. Ja, dit klopt. Ja, toch? Het klopt nog steeds, jongens. Check. Oh Met een beetje een diamant. Ja, nou ja, we. Kom op. Hup. Actie in de taxi. Een groene met streepjesshirtjes. Ja, die had een roze jurkje. Beetje draaien. Tadaa. Goed zo. Nou, met me eerst. Mem. Een groene. Doe ik hier weer om. Dat is echt groen en groen. Geel. Nou is mem weer. Peers. Nou. Oh, Kies nog een keer. maar dat. Ja. Maar dan. Dat is toeval. Toeval. Zit dat daarachter? Zou je dat? Nee, met me eerst. Oeh, heel leuk. Met jaren hier niet, hè? Wat is toe? Roos? Ja, die kun je hierbij. Zo. Jippie. Ilda, won. Heel wat won. Applaus. Maar we nog verder? Kunnen we Felix eerst een sneldoekje pakken? Want het zit er net zo fris uit. Ja, zo. Wil je dan pinaaien, hè? Zit er al een prutje bij eraan? 1, 2, 4, 3, 4. Nou, het Ilda minder. Nou, maar wat is je? Ja, nou is Ilda. Welke kleur is dat? Oh, met de hartjes. Ja, oh, ze snapt het ook echt wel. Grappig dit. Heel goed, meid. Toppie. Krappen. Nou, dat is toch best knap. Ja, nou is mijn. Ik zal even opzitten. Nee, die net. Die ken je, jongen. Met een mooie blauwe jurken. Ja, weet je helemaal nog niet. Nee. Ja, toppie. Dus membe. Dat is hem een green in de jongen. Dat is peers en rood. Ja, ja. Ken ik? Goed zo, meid. Dat is leest. Deze hier. En ook kinderen nou net, denk ik, hè? Er staan een bejaardenkaartje misschien. Ja, dat had nog een keer. Dus Mathilde wil je niet, toch? Ja, maar wie had het meer? Die had al heel op nou. Doe die hier. De stoel. Oh ja, vergeet die daar. Daar ik won! Ja, dat won. Tja, Ilde, die ken je nog wel. Daar. Want mij maakt nog beter worden, denk ik. Anders valt het eraf, zo'n beetje scheef en zo. En dan had ik nog blauw of roze. Ken je dat Ja, nog zat, ergens? tante.
Nee. Zo. Oh. Kijk je. Oh, misschien. Applaus voor jezelf. Maar eens even zien, jongens. Zo mooi. En deze rij je het doen. 3. Deze rij je het doen. Vind ik. Ja. Oh, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Applaus, Kiel. Dat mooi, hè? Dit is leuk. Toppie. Nou, dat weer het speeltje van K3. Hartstikke leuk. Hartstikke leuk. Ik ging nog even een fruitkoer ophellen. Van de Chitslag fruittoer natuurlijk. Lekker, lekker. En de vrouw die zal nog in televisie zien. Ik zeg dat Zaken erom kan. Dan hebben we hier hoe die het hoorn had op het voetbalveld. Als je het erom komt. Ja, daar is er. Hé, hey, matje. Hoe is het? Ging je de hele beetje voetballen? Ja. Oh. Nou, niet een beker vol, dus die is kapot. Oh nee, van de dino? Nee, die horen. Oh, nou ja, dat is echt sneu, maar gelukkig net de dino. Nee. Kan gebeuren, we hebben het niks. Dus die zit oh. wel een beetje onder de modder. Wie die op het Keertsveld van? Ja, ik zet hem in fiets en dan krijg ik boem. Ja, kan gebeuren. Had maar net maar opzet zijn is, joh. Kom maar, ik pak hem nog. Beetje heek voor die, hè? Nou, de bandjes zullen even in het chill. Even televisie zien jullie ook. Ik zal mij dit aan de slag. We krijgen je het broccoli. Lekker, lekker. En riappeltjes. Dus lekker Hollandse kost. Jongens, het weer bij een schitterende dag. Van de morgen met de Chitslag fruittoer in Burgum op basisschool De Rijnboog. Weer echt hartstikke gezellig. Bellen weer. Ik ga even naar de Omroep West, naar het werk daar. Ildo had naar de Peuzenwest, die ga ik ophellen. Ik ga jaren ophellen, die weer aan het oefenen in West van de Playback Show. En ik ga hem laten hokken leuke proeven weer al hier. Wil het hem nog even in spanning horen wat ik dwang in, maar Bouk André en wat jaren dan. Trouwens, echt nog een... Ik zie in de gom en ik zeg met mijn Ildo, ik zwaaide nog. Oh, hang eens jongen. Oh, tot ik Ildo van squal hellen. Toen met hem daar te praten stier. Och, nou, heb ik die gemist. Is een klopje maken, of roepen. Dan moest ik in groep 3 komen. Oh ja, dat maakt net. Oh, wat toevallig. hè? Toen met mijn Ildo ophellen, sticht hier 6 Ik dus. zeg met mijn Ildo. Nou, dat is toevallig. Nou, Saka had de hele middag op het Keertsveld aan het voetbal geweest met zijn kameraden. Ja. Dus we hadden speeltje K3 in. Heel even, ik, Rolf-Jan en Dirk Pieter hebben nog even Fortnite doen. Fortnite, ben je Rolf Jan thuis? Oh, leuk man. Nou jongens, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet blauwtonk omheen en via het net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. En wat zou je dan? Oh, nou ja.